Hoi allemaal, ik ben Mieke en ik ben nog 49 jaar en ik sta hier voor de Sint Amelberga Basiliek in Susteren, want daar woon ik. Ik heb de rol als volgeling straks in het passieverhaal. En als tiener ging ik naar Jesus Christ Superstar en nu moet ik in ons eigen Limburgse passieverhaal spelen. Dus ik heb er heel erg veel zin in. Ik zie je nog gauw, groetjes. Anje. Maria, Ave Maria, en in voorspoed en geluk, of in groot verdriet, moeder lief, wat ook gebeurt, verlaat ons niet. Nou, wat is het eerste wat je thuis gaat doen? Een appje sturen naar mijn man. En denk je dat je kans maakt? Ja, misschien wel, maar ik heb wel een hele goede concurrent voor mij vandaag. Oké, tot ziens. Die zin.